drukte van belang vandaag. Artiesten. Ja, ze komen en ze gaan. Ja, heel leuk ook. Leuke vrijmibo is dat. En de eerste die we mogen begroeten is Katali. Goedemiddag. Yeah. Goedemiddag. Was je nog Katali, niet Katali? Nee, Katali. Katali. Ja. Oké, van de Catalina. Ja. Ja, nou, daar is ze wel naar vernoemd. Nee, niet naar het vliegtuig, maar... Oh. Nee, ja, nee, echt. Ja, ja, naar een, er ligt blijkbaar vlakbij Venezuela ligt een eilandje. Ja. Catalina, daar komt het vandaan. Het is een heel mooi romantisch eilandje, is dat, Catalina. Ja, is dat zo? Ik ben er zelf nooit geweest. Nou, als je daar met z'n tweetjes heen gaat als man en vrouw... en je verwekt daar ook nog een kind, dan moet je het Catalina noemen. Dan moet je het Catalina noemen, ja. En zo geschieden. Ja. Ja. En je bent daar misschien nog nooit geweest, maar je bent wel in Zwitserland geweest. Je bent in Amerika geweest, Italië geweest. En natuurlijk ook in Nederland. Ja. Van waar die reis rond de wereld? Ja. Mijn ouders zijn best wel een mix. Mijn moeder is half Italiaans, half Nederlands. Vader half Amerikaans, half Zwitser. Ik ben opgegroeid in Zwitserland. Dus ik ben best wel gewend aan het reizen. En vandaar. Dus waar, het komt waar voel je het meest thuis? Oeh, lastig. Op sommige momenten in Zwitserland, omdat ik daar ook echt ben geboren en als kind heb gewoond. Mm-hmm. Maar ik woon al zo lang in Nederland en ik vind de Nederlandse cultuur wel echt iets heel moois. Dus daar voel ik me eigenlijk ook wel thuis. Er is niet één plek. Goed antwoord. Maar dat hoeft ook niet, denk ik. Goed antwoord, toch? Ja. Hoe lang maak je al muziek? Ja. Oeh, al heel lang. Maar schrijven wat minder lang. Ik zing al heel lang. Ik heb een muziekopleiding gedaan in het buitenland. En het schrijven is eigenlijk 2,5 jaar geleden begonnen. Toen ik mijn huidige producer ontmoette. Wie is dat? Dat is Clifford Goylo. Mm-hmm. En zijn studio zit om de hoek van de koffietent waar ik werkte. En hij kwam langs en hij zei, wat doe je nog meer? Waarschijnlijk was de koffie niet zo lekker. Is er iets wat je wel goed kan? Ja, en hij zei, wat is er iets wat je ook kan? Toen zei ik, nou, ik zong vroeger wel een beetje. En die heeft me uitgenodigd in zijn studio. En die zette een nummer aan, een instrument. En die zei, ga maar wat schrijven. Ik dacht, wat zegt hij? Want dat kan ik helemaal niet. Mm-hmm. Ik was alleen maar gewend aan zingen. En dat ging best wel goed. En toen heeft hij me meegenomen naar wat sessies, naar wat writing camps. En toen had hij me meegenomen naar writing camp van The Voice. En toen had ik een nummer geschreven voor de winnares in Portugal. Toen dacht ik, dit is geweldig. Ik had eigenlijk helemaal geen weet van de wereld, van de schrijverswereld. Nee. En zo ben ik daar ingerold. En dat doe ik nu 2,5 jaar voor werk met heel veel artiesten. En dat vind ik echt superleuk. Maar ook mijn eigen project, want daar ligt natuurlijk... Maar je zegt het zo even tussen neus en lippen door... voor de winnares van The Voice in Portugal. Wat heeft dat nummer gedaan? Nou ja, dat weet ik eigenlijk niet zo heel goed. Want ik ben niet... Zie je dat niet aan je Buma-afschriften elk jaar binnenkomen? Zo, weer 2 ton erbij. Nou, 2 ton. Voordat je 2 ton verdient, moet er heel veel gebeuren. Oh, ja. Helaas. Dat is een beetje lastig. Maar tuurlijk komt er van alles wat je doet, komt er iets binnen. Maar wat heeft dat nummer gedaan? Is het daar enigszins bekend geworden? Zij heeft natuurlijk wel wat airplay gekregen daar, want het is de winnares. Maar volgens mij is ze niet echt een nationale hero of zo. Nou, ze neemt ook niet meer zo. Maar het lag niet aan het nummer, hoor. Het nummer was supergoed. Nee, grapje. Tuurlijk, dat zal wel. Heb jij zelf ook aan de Voice meegedaan? Ja, ooit wel. Ben je ver gekomen? Nee. Draaide dus niet. Doe ik het op een andere manier. Draaide helemaal niet. Nee. Alleen de Blind Auditions, dus ze draaide niet om. Nee. Nou, Guus Meeuwis zat erin. Was het nog Guus Meeuwis zo lang geleden? Ja. Oh, 2016. Kan je nog een keer meedoen? Dat weet ik niet. Of altogether now. Ik bedoel, want er worden alle kandidaten worden daar gevraagd die ooit in de Voice mee. Ja, ik ben nog wel een paar keer gevraagd. Maar op dit moment is het niet iets heeft wat ik zou doen. Geen prioriteit voor je. Nee. Nou ja, ik voel me gewoon heel goed in het schrijven nu voor andere artiesten. En ik ben mijn eigen project aan het doen en daar gaat heel veel tijd in zitten. Je hebt ook met Lisa Loewes gewerkt, las ik ergens. Ja, klopt dat? Klopt. Ik heb haar twee laatste singles heb ik geschreven. Nou, zie je het. Die was hier nog niet zo lang geleden. Dus ze heeft jouw plaat waarschijnlijk hier dan gezongen. Ja, dat was klopt. De titel ook alweer? Out of My Head. Out of My Head. Nou, ja, dat was klopt. Die heb ik en ook haar huidige, want ze heeft net weer een nieuwe single uitgebracht. Ja, dat is haar nieuwste. En haar vorige Losing My Mind heb ik ook Losing My Mind heeft ze hier gezongen dan. Klopt. En zij doet overigens ook de video die je nu hierachter ziet, Safety. De backings. Juist, ja. Zij doet mijn backings daarop. Dus nee, wij werken heel veel samen. Dat was een beetje een beperkt budget, deze video. Hè? Dat was geen budget voor kleding. Dat klopt. Ik ben natuurlijk een beginnende artiest. Dus ergens moet je dan... you have to cut somewhere. Dus toen dacht ik, dan maar geen kleren. Ja. De goede plekken ze hebben gesneden. En daardoor viel je wel op. 3FM nodig je gelijk uit. Ja, klopt. Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik had er zelf niet zo over nagedacht van tevoren. Ik vond het gewoon bij de clip passen. Ja, hier valt het nog wel mee, wat je nu ziet. Mm-hmm. Alleen zij vonden het heel opvallend dat een beginnende artiest dat deed. Want zij vroegen zich af, wat ga je dan in godsnaam daarna doen? Mm-hmm. Maar ik vond het gewoon bij het nummer passen. Ik vind het mooi gedaan. Ik vind het niet
ordinair. Nee, het is stijlvol. Precies juist. Ik vind je wel in het echt veel jonger lijken dan hier in de clip. Ja, vind je dat? Ja, daar vind ik je... Je bent natuurlijk een volwassen vrouw, maar daar ben je nog veel meer een... Ja, ja, goede make-up, hè? Ja, nou, ik weet, doet wonderen. Wie heb je meegenomen? Want jij bent ook niet zomaar de minste, denk ik, die we hier hebben zitten. Ondanks je jonge leeftijd. Ja, nee, ik ben Galijn. Ik ben pianist ook. Ja, en ik ken Catharina eigenlijk pas een half jaartje. Ja. Van een writing camp waar wij samen waren. En toen hadden we best wel geen klik. Want ik ben zelf ook songwriter, componist. Ja, nou, ook niet voor de minste. Nee, nou ja, voor Nederlandse artiesten. Nou, noem eens een paar namen. Tony Flex, Lucas en Steve en zo. Busy, laatste liedje. En je speelt veel met Maan? Ja, oh ja, met Maan ook. Muzikaal gezien. Oh ja, met Maan. Ja, nou, die ken ik met Tony. Die ken ik van de middelbare school. Dus wij spelen al 10 jaar soort van eigenlijk. Ja. Ja. Dus, dat zo zie je maar eigenlijk dat het wereldje in Nederland toch best klein is. Hè, die super klein. Hartstikke klein. Ja. Je komt elkaar altijd overal weer tegen. Ja, ik bedoel, Thomas Bergen loopt hier ook de studio binnen. Die ken je dan ook weer. Dat kent elkaar allemaal. Ja, het is... Ik had mijn ogen dicht tijdens de soundcheck. En opeens dacht ik, hey, daar is die. Ja. Je gaat straks Cheers zingen. Heb je ook nog iets meegeschreven aan het nummer? Dat niet. Je begeleidt haar alleen. Ja. En dat is het in dit project dan voor dit nummer. Wat is het voor nummer? Proost natuurlijk. Maar waar proost je op? Ja, ik vind Cheers, voor mij is het een heel bijzonder nummer. Eigenlijk gaat het over dat je... Oké bent met het feit dat je hartstikke veel fouten hebt gemaakt in je leven en er waarschijnlijk nog heel veel gaat maken. Mm-hmm. En dat je accepteert dat dat zo is en dat je eigenlijk niet erin verdrinkt, daarin, in je misschien wanhoop of verdriet of twijfel die je soms hebt. Maar dat je gewoon denkt, weet je, het leven is zo kort, laten we er gewoon voor gaan. En het is eigenlijk wel oké, want misschien ben ik gewoon een beetje... Het zou ook wel saai zijn als er nooit wat gebeurt. En we mogen eigenlijk allemaal wel wat liever zijn naar elkaar. En ook naar onszelf. Oh, en hashtag doe het lief. Hashtag. Nou, ik zeg het maar zo. Het leven is net een frikandel. Love yourself. Je moet hem eerst. Je moet hem zelf speciaal maken. Oh ja, weet je dat ik nog nooit een frikandel heb gegeten? Nee, dat wel. Nee, nog nooit. Zal ik er een? Kom, we gaan oefenen. Ik vind het ook een beetje. Ik weet niet. Ik vind het heel. Ik weet niet wat je bedoelt. Het is natuurlijk allemaal vlees. Ik weet niet wat daar is gebeurd. En dat vind ik een beetje eng. Nee. Nog nooit eentje op? Nee. Ah, houd toch op. Jij ook niet? Nee, mensen vinden het ik hou ook niet van McDonald's of zo. Dus... Ja, maar die hebben geen eens frikandellen. Het is een heel vreemd gesprek dit in één keer. Ja. Heb je nog nooit een frikandel gegeten? Nee, ja, wel kroket en patat, maar dat soort dingen eet ik. Patat wel. Nou, oké, goed. Gaan jullie lekker klaarzetten? Veel gepassioneerder over het eten dan over de muziek. Heerlijk. Okay, muziek jongen. Is ondergeschikte rol. Ja. Inmiddels staan ze klaar. Catalie? Nee. Ja, zeg ik het nu goed? Nee, Catalie. Ik vind Catalie toch mooier. Ja? Nee. Catalie, met Galijn ten Haaf op de toetsen. En je gaat horen het nummer. Cheers. Succes. Thanks. I've been addicted to regret. I'm trying to escape the war inside my head. Sometimes I need a little bath. I don't wanna, but I'm gonna. They say I'm dangerous and hate me till I'm famous, but I believe in karma, so I don't give up. To all of my weakness, all of the wasted years, all of my bad decisions, fill up my shop with tears. Cheers to that, here's to my broken heart, and now I fall apart. Here's to my open scars. Cheers to that. Ooh, ooh, ooh. I'm just the sum of where I've been. I sometimes cry when I know I can't change a thing. But when the truth burns through my skin, I don't wanna. But I'm gonna. They say I'm dangerous and hate me till I'm famous. But I believe in karma, so I don't give up. To all of my weakness, all of the wasted years, all of my bad decisions, up a shop with tears. Cheers to that. Here's to my broken heart, and now I fall apart. Here's to my open scars. Cheers to that. Ooh, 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 ooh.
We could all try a little bit harder to find some good in the mess of it all. There's always room for a little bit nicer to find some truth in the myth of it all. To all of my weakness, all of the wasted years, all of my bad decisions, fill up my shop with tears. Cheers to that, here's to my broken heart, and now I fall apart. Here's to my open scars. Cheers to that, now, now, now. Cheers to that. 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 Prachtig gezongen. Hartstikke Thanks. Mooi. Het is een mooie versie ook, dit. Ja, ja. Jongens, hartstikke goed gedaan. Klonk prachtig.